We beginnen met het bericht dat er mogelijk slecht weer op komst is. Dat heeft de Curaçaose regering gisteren gezegd. De mensen worden gewaarschuwd dat vandaag, morgen en eventueel ook vrijdag veel regenval valt op Curaçao. Dus dat er veel regenval is op Curaçao. De overheid vraagt de gemeenschap op zich voor te bereiden op mogelijk slecht weer. En daarvoor hebben de verschillende instanties gisteren overleg gevoerd. Het gaat onder meer om de directie risicobeheersing, de politie, de brandweer, de dienst openbare werken, het ministerie van SOAW. Allemaal zijn ze voorbereid op dat slechte weer. En als u in een gebied woont waarbij uw huis tijdens veel regenval kan overstromen, maak uw huis nu klaar om te voorkomen dat uw huis onder regen komt te staan. Overweeg ook om in de buurt van andere familieleden te blijven en houd er rekening mee dat noodhulpdiensten beperkt zullen zijn tijdens het slechte weer. Dus met andere woorden, bereid u zo goed mogelijk voor op mogelijk slecht weer. Laten we hopen dat het allemaal meevalt, maar het zou ernstig kunnen worden. En daarom doet de overheid een beroep aan iedereen om zich zo goed mogelijk voor te bereiden. Zeker voor wat betreft huizen die al eerder problemen hebben gehad als er veel regen valt.